in ons land wonende Chinezen hebben de capitulatie van Japan en daarmede de bevrijding van het Chinese volk feestelijk gevierd. In Den Haag werd een optocht gehouden waarin de attributen voor de traditionele spelen werden meegedragen. In Amsterdam wonende Chinezen gaven uiting aan hun vreugde en voerden op de Dam hun symbolische spelen op, waarin de vissen, de draak, de leeuw en de tijger de hoofdrollen spelen.